40 scholen, 1400 jongeren en 276.700 blokjes. Dat is de hoeveelheid Lego die nodig was voor de voorbereidingen en voor de finale. De leerlingen bouwen en programmeren op 3 maanden tijd een Lego-robot die zoveel mogelijk missies tot een goed einde moet brengen. We hebben een robot gebouwd, samen met mijn beste vriendin. Wij zijn vandaag ook naar PXL gegaan voor een wedstrijd te gaan doen. En we gaan ook zo'n missies maken. En ja, als je een missie voltooit, dan heb je ook verschillende punten die je dan krijgt. Als je die missies klaar hebt en je hebt dan zoveel punten, dan zit je ook heel blij van oh, je hebt 180 punten of zo. Dat is echt de max. De wedstrijd is een internationaal fenomeen en vindt plaats in 90 landen. De Limburgse editie is dubbel zo groot dit jaar en daarmee de grootste First Lego League van de Benelux. We zijn hier op de Lego League 2019-2020 en eigenlijk waren we 2 dagen achtereenvolgens meer dan 1400 jongeren proberen te enthousiasmeren voor techniek, technisch talent. En dat is eigenlijk een initiatief vanuit de VOCA-kamer van Koophandel Limburg, Confederatie Bouw Limburg, maar dit jaar ook in samenwerking met CGK en Corda Campus. Voor ons is deze 2-daagse enorm geslaagd als al die 1500 jongeren terug goesting en zin krijgen in techniek en eigenlijk proberen de dag van morgen een technische richting inslaan en eigenlijk techniek terug fun, hip en sexy vinden. We moeten niet allemaal dokters en advocaten worden, want we weten het allemaal, zelfs de jonge afgestudeerde, alhoewel zeer eerbare beroepen, sommigen zitten ook op zwart staan. En daarom de STEM-opleidingen, dat willen wij hiermee promoten. Hoe jonger ze ervoor kiezen en hoe meer jongeren dat ervoor kiezen, hoe groter de uitstroom gaat zijn in de toekomst. Dus daarom dat we ze vroeg willen enthousiasmeren om te kiezen voor een stemrichting. De finalisten vertegenwoordigen binnenkort ons land op de Benelux-finale in Breda.